Wel, Marius, voor de augustus 28, 2020, hier bij Strukland. Van der wel wat merken, wo mensen al eerder naar je gevraagd hebben, en dat is Babat. Rosine Babat. Ik heb mensen hier zeggen, jo, mijn mama en mijn grootmama, die mögen je maar Babat. Rosine Babat, wanneer we Hundsbroden hadden. En dat wordt niet meer gemerkt, dan nemen ze niet meer de titel toe, oder wat immer dan wat zijn, de u zegt. Van der wil ik Rosine Babat merken. Wat ik dan nog doe is, dat je meerdere soorten Rosinen, zo'n van Wiendruven, oder zo'n van Cranberries. Dat zijn kleine rode beeren. Daar doen ze ook Rosinen van merken. En ik doe dat dan op een half. En wij dat niet gaan, dan kan je bloos Rosinenbrokken. Zo is je dan een stuk kan kopen. En we gaan, van der wel we Babat merken. En steeds wordt je allemaal kornbrood gebrokt, cornbread. En hier wordt de niet, die brokken je dan eerst allemaal Babat. En we gaan eentje de baken in. En eentje dan nog dompen. Want dan doen ze in een lust neer, dat is verteld wordt. En dan boeren hondsbroden in de nap zaten. En dan met den domp, met den donst, wordt er dan gooien gekjakt. Ik weet, mijn vader die zal me middag merken en ik. En mijn vikingen en mama die voor de kerk. En papa die zal je dan Babat merken. En dan houden die een Babat bloos even de hondsbroden gegoten. En ik wil in een lustere eerst wat nemen. En dan is, we hadden dan nog weer een eigen van de kerk. En dan kwamen er dan alle tonkast. En dan hadden we de Babat. Wat we de allermank in hondsbroden gekjakt. En ik weet zeggen, dat smaakte weer zeer schijt. We waren alle geval. Dit weer mal wat anders. Maar dat weer Babat en hondsbroden. So. Van der werden we dat merken. Er zijn zo'n de kandidaten. Er zijn nog zo'n wat veranderd is. So. Vielleicht hebben alle deze week een Babat merken. Rosine, Babat en hondsbroden. Twee brokken te schinkenfleisch en Eetschaken, Schmaunfahrt, Eisvoer. Das schmeckt sehr schön. So gut bloß zu Frühstück. Dankeschön. Nu werden we den merken. Okay, dan wil ik zeggen wat we alle smaak gaan. Hier hebben we 2 Köffel Mehl. En dan hebben we 4 Teelepel Backpulver. Dan hebben we 1 Teelepel Salz. 6 Eetlepel Zucker. 2 Eier, die worden nog gesloten. En dan hebben we 4 Eetlepel Schmalt. Ik heb hier eens Butter. Ik wil van der Butter brokken. En dan hebben we 1 Köffel Milch. En dan hebben we 2 Köffel Rosinen. Hier zijn Rosinen van witte wiendruven. En dan zijn wat ze namen Cresens. Dat zijn ook Rosinen, maar die zijn van Cranberries gemerkt. Weil die kunnen een stuk krijgen en karen en steeds er wo immer. Koopt die ook, dat zijn Cresens. En dan hier hebben we dan een pan, een kleine ploot, een glas. En dan hebben we dan nog een papierlus. Dan werden we die dan bijna dompen. Wat immer gaan, nu wil ik dat nog eenmaal zo stil wijzen. En ik wil dat hier nog zo stil wijzen. Kan je dat hier nog eenmaal zo stil van opchecken? Nou, nu willen we dat hier nog alle aanchecken. Dat check mal dort. Krass ist dort. 2 Köffel Mehl, 4 Teelepel Backpulver, 1 Teelepel Salz, 6 Eetlepel Zucker, 2 geschlagene Eier, 4 Eetlepel Schmalt oder Butter, 1 Köffel Milch und 2 Köffel Rosinen. Dankeschön. Okay, dann wat we het eerste doen is dan dat we alle 3 hier tegenonder hier hebben we het meel. En dan dat baakpulver. Alle 3 doen is de zout. En de suiker. En dan de rosine door maak. Dan worden alle 5 hier. Dus dit hier. En dan doen we dat even door maak. Nu wordt het 6 hier. En dan wordt het wat we next te doen. Oké, nu hebben we de 3 alle 5 geriet. En dan nemen we die 4 Eetlepel Schmalt. Oh, dat hier is dit neer, want we hebben hier dan nu Butter ditmaal. En dan hebben we hier onze 2 geslagene Eier. Dat we die hier ook maken. Kijk, zo staat. En dan hebben we nog 1 Köffel Milch. En dan drehen we dat zeer fijn durch. En daar zijn we uit te bakken.
ik wil je wijzen waar dat zit, want ik ga zeer fan daar hier. Dankeschön. Nu kijkt er mal, wo schmeckt het den dicht zit. Nu willen we babat bakken. Dankeschön. Oké, dan wat we dan doen is dan nemen we zo'n spray en dan kan ik dat zo'n spray kijken staat en kan dat hier een beetje dit alle besprayen. Hier de papierlöscher ook, de ganz een beetje besprayen. En waar je zo niet dit gaan, dan kan je een stuk hebben, want dat kan je eerst wat een beetje aanschmurzen. Dan doe je dat plus een beetje met schmurzen, een beetje schmutzig meer, met butter, dus een beetje schmutzig meer. Dan doe je den dicht neer en dan gaan we den bakken. Dan bakt dat niet zo aan. Dankzij. Oké, den willen we dan nu bakken. 350 Grad Fahrenheit, zodat hij smaakt bruin is van boven. En den willen we dan dampen. Ik ga vandaag niet hondsbroden, maar ik wil nu bloos dampen met dans. Und zijn we dat uitkomt. Ik heb nog helemaal gedaan, maar ik laat dat worden slagen. So, babat, resin babat, den willen we bakken, 350 Grad Fahrenheit. En deze willen we dan dampen. Dankzij. Nu willen we zien waar het schafft. Oké, nu zetten we zo. Damp dit hier alle zeggen. We gaan hier niet hondsbroden van jou, maar wie wordt dat dan nu bloos anders dampen? We gaan hier zo'n kam dat jij zijn, de hand een beetje laagjes. En dan door ja, door hebben we dan, ik wil je nog mal wijzen, door hebben we dan wat over de kerken dat. Dat wordt je dan gewoonlijk hondsbroden zijn. Bij Emma gaan, dan doen we dat zo daken en dan willen we den dampen. Dankzij. Oké, ik geloof we gaan nu vielleicht 20 Minuten gebakt. Die vangt dan smaakbruin te worden. Dan nemen we zo'n dikke theepuller. Dan checken we dat, van die ganz rein is. Dan is die goed. So, dan willen we den mal smaken. Dankzij. Vielleicht heeft nu vielleicht 20 Minuten gedauert. Oké, hier hebben we babat, wat we gaan een halve stunde gebakt. Dat is zeer fijn. En dan hier hebben we babat, wat we gaan een halve stunde gedampt. Kijk maar dat. Nu willen we ons dat erschapen. En dan willen we zijn gebakt, gedampt. Gebakt, gedampt. Nu wil ik u zeggen wat het schijnste smaakt voor mij. Dankzij. Oké, hier heb je een beeld. Aan de rechterzijde dat hebben we gebakt. En aan de linkerzijde dat hebben we gedanst. Gedampt. Nu willen we dat maar smaken. En zoals ik immer zei, we hebben dankbaar zijn voor wat we hebben, wat ons gezegend heeft. En nu wordt dat gedampte, de eerste smaken. Wow, dat smaakt maar zeer fijn. Dat houden we bij, een halve stunde, dit weer een halve stunde gedampt. Een halve stunde gebakt. Dit doe je dan boven de hondsbroden. En dan lust je op. Dus je daar dan doen. En dit is gebakt. Nu wordt het ook nog smaken. Zijn want het dan beter is. Dat smaakt best. Zeer fijn. Voor mij, ik wil het liever bakken. Dan heeft er nog, dus het kan zijn dat ze een beetje bruin. Heeft een beetje bruin het gebakt, het gesmaakt. En dit smaakt ook zeer fijn. Dus vielleicht een klein beetje nota, vielleicht niet ganz te dreig. Kan je dat bed proeven? Maar ik wil zeggen. Babat en hondsbroden. Oh, je hebt nu schijnret. Proef dat ook. Dankzij.